Oké, dames en heren, als het goed is zijn we live. We zijn live, hoor ik. Van harte welkom kijkers thuis. Hier bij de starter van het jaar verkiezing 2021. We gaan vandaag te weten komen wie de starter van het jaar gaat worden. We zijn hier in een prachtige gastenhoes. Dat is voor u als kijker thuis wat lastig te zien. Er zijn wat mensen in de zaal en die zien wat hier de laatste tijd verbouwd is. In Horst natuurlijk. Ik ben ook benieuwd, want we hebben natuurlijk nu een beetje een, ik noem het even een hybride evenement. We hebben natuurlijk veel kijkers thuis, maar ook een aantal mensen hier in de zaal. Kunnen we eens even kijken of we ook een beetje geluid kunnen maken, mensen in de zaal? Zijn we er? Ja. Kijk, dat is bemoedigend en ik neem aan dat u dat thuis ook gehoord heeft. We zijn er natuurlijk voor de uitreiking starten van het kwartaal 2021. En ze zitten hier op de voorste rij, zit ze er helemaal klaar voor. Dat is Claudia van Sarah aan Huis, dat is Hans en Veronique van Allemans Café Bistro Terras. Ton Hoebe van Top 3D. En ja, het blijft natuurlijk het digitale tijdperk en daar kunnen wij goed gebruik van maken. Want Sanne Thijssen van Sanne Thijssen Stables, die zit in Spanje momenteel voor haar werk. En we gaan straks kijken of we een videoverbinding kunnen leggen. Dus ja, er gaat veel gebeuren het komende uurtje ongeveer. Wij hebben er hier zin in en onze starters ook. En ik wil graag aftrappen. Het is in Horst en de Maas. En ik wil graag vragen of wethouder Rudy Tegels naar voren wil komen. Ja, dan mag ik laten worden, jazeker. Dag Rudy. Ja. Hij staat aan, denk ik. Kijk, top. Hoe is het? Ja, mij is goed. Goed, top. Mooi wie het staat. Ja, toch? Ja. In een mooie gastenhoes. In een mooie gast. Ja. Rudy, ja, starten van het jaar verkiezing. Waarom is dat belangrijk? Omdat we als gemeente samen met de Venray, waterbaangroep, gemeenteverenigingen, proberen uit te bespreken mensen die de stap zetten om te starten. We beseffen ons allemaal dat ondernemers heel hard nodig hebben. Ja. Wij vinden het heel belangrijk dat mensen ook de stap durven te zetten om te starten. Dat te proberen en enthousiasmeren steeds jaar met de stap jaar bedankt. Ja. Misschien dat we in de afgelopen jaren heel veel starters hebben die zich gemeld hebben. Ja, er is veel starters gemeld. Je noemde het woord economie. Hoe gaat het met de economie in Horst en ook Venray? Daar weet je natuurlijk ook wel het een en ander van. In de algemeenheid gaat het hartstikke goed met die economie. Door de corona zie je wel verschillen tussen de bedrijven, maar in zijn algemeenheid hebben we te maken met een goede economische situatie. Er zijn natuurlijk voldoende steunmaatregelen geweest in de coronatijd om de ondernemers die het moeilijk hadden ook te helpen. Maar daarnaast zie je dat ook bedrijven een hartstikke goed jaar hebben gehad. En dat er ook voldoende plannen zijn voor de toekomst met uitbreiding, nieuwe vestiging. Dus in zijn algemeenheid gaat het hartstikke goed met de economie hier in Noord-Limburg. Een regio met veel reuring hier, hè? In positieve zin, ja, zeker. Daar werken we als gemeentes natuurlijk heel graag aan mee. Ja. Zometeen ga je natuurlijk de zaal in en als een van de mensen uit het publiek kijken naar wat hier gaat gebeuren. Hoe moeten ze jouw stem gaan winnen, de starters? Waar ga je op letten? Passie. Dat is belangrijk, Nieke. Het is passie en van binnenuit. Dat mensen met plezier vertellen waar ze mee bezig zijn en dat ook gepassioneerd doen. Dus de eerlijke, oprechte verhalen van binnenuit. Gedreven mensen. En ik hoop ook dat mensen ook tips hebben naar anderen. Want dat is ook belangrijk. Hè? Dat we vooral ook laten zien hoe het leuk het is om te starten met een onderneming. Ja. En het is ook mooi om te zien dat de start van vorig jaar Geert hier is. Om zijn verhaal te vertellen. Hoe is het nou een jaar nadien? Ja, absoluut. Dus Geert gaan we daar ook nog even mee babbelen hier op het podium. Rudy, jij bent natuurlijk de hele avond hier en we zien jou straks, want daar ga jij de startersprijs mee uitreiken. Ja, dus, en veel succes aan degenen die de pitch geven. En we hebben er vertrouwen in dat het gewoon een leuke, mooie avond gaat worden vanavond. Super. Dankjewel. Rudy, dankjewel. Zometeen gaat het beginnen, in ieder geval voor de starters. Ze gaan zich presenteren en er kan straks gestemd worden door de mensen in de zaal, maar ook natuurlijk de mensen thuis. En daarvoor ziet u straks een link, komt op het scherm, dus dat komt helemaal goed, die ga ik nader toelichten. Maar dat stemmen kan alleen voor de mensen die zich aangemeld hebben via de ondernemersvereniging of via de starters die hier aanwezig zijn vandaag. Dus mocht je een code hebben straks, ga stemmen.
Oké, het gaat beginnen. 4 starters. Ze weten al heel lang natuurlijk dat ze starter van het portaal zijn van 2021. Alleen nu doen we nog een schepje bovenop. Starter van het jaarverkiezing 2021. Het zijn allemaal toppers. Ze hebben zich goed voorbereid. Ze hebben er zin in, enthousiasme. En we gaan dan in ieder geval kijken naar de starter van het jaar. Of de starter van het portaal. Het eerste kwartaal van vorig jaar. En dat is Claudia Keizers van Saar aan Huis. Groot applaus voor Claudia. Alsjeblieft. Claudia, hoe is het? Beetje zenuwachtig. Beetje gespannen. Weet je wel. Maar wel zin erin. Zeker. Goed zo. Ik ga graag een verhaal. Super. Ik wens je heel veel succes. Dank u wel. Hoe ziet u graag uw oude dag? Deze vraag is een essentiële vraag. Mijn werkdagen draaien namelijk om het antwoord op deze vraag. Want het is natuurlijk niet vanzelfsprekend om in je eigen vertrouwde, liefdevolle omgeving oud te worden. Soms is daar gewoon wat hulp bij nodig. Mensen krijgen vaak op oudere leeftijd te maken met dementie, met Parkinson, Alzheimer. Familie, vrienden, buren schieten vaak te hulp en worden daardoor onbewust mantelzorger. Een mantelzorger ben je naast je eigen leven. De meeste mantelzorgers hebben ook een gezin waarvoor gezorgd moet worden. Maar de vraag gaat veel verder. Er zijn natuurlijk ook jonge gezinnen waarvan de vader of de moeder wegvalt. Deze mensen komen in een hele andere situatie terecht. Want hoe gaat zo'n gezin dan verder? Kinderen moeten naar school. De overgebleven ouder moet natuurlijk zorgen voor het gezin. Moet het gezin draaiende houden, maar moet ook werken. Wie doet de boodschappen? Ga zo maar door. En dit zijn 2 voorbeelden die dagelijks voorkomen in onze praktijk, waar extra hulp zeer wenselijk is. Dan moet u sowieso ook nog denken aan al die mensen, eenzame mensen, die geen netwerk hebben. Mensen die moeten revalideren naar een hersenletsel. En we hebben natuurlijk ook nog mensen met psychische problemen. Zij zijn op zoek naar een maatje. Dan is dit het juiste moment waarop een SAAR ingezet kan worden. Mijn kampioenen in het ontzorgen. Zij zijn de ogen, de oren van de mantelzorgers. Zijn maatjes van de cliënten. En zij zorgen ervoor dat er structuur in de dag teruggebracht kan worden. Zij kunnen zorgen dat er boodschappen gedaan worden. Zij kunnen nog voor veel meer andere dingen zorgen. Voor gezelligheid, voor een doktersbezoek en ga zo maar verder. Mijn SAAR's verlenen alle zorg behalve de medische zorg. Het zijn mensen met levenservaring. Het zijn mijn kampioenen in het ontzorgen. Zij zorgen ervoor dat de medemens een maatje krijgt. Door mijn eigen ervaring als mantelzorger op een hele jonge leeftijd weet ik als geen ander hoe moeilijk het af en toe kan zijn om mantelzorger te zijn in combinatie met een baan en een jong gezin. En dat daarvoor extra hulp zeker geen overbodige luxe is. Uit deze beleving is mijn passie ontstaan. Mijn passie heb ik omgezet in daden. Hulp geven aan mantelzorgers, aan alle andere mensen die hulpbehoevend zijn. Contact leggen tussen de SAAR's en de cliënten. Verbinden van deze mensen is het mooiste van mijn werk. Maar het vraagt een groot empathisch vermogen. Goed kunnen luisteren naar de cliënt en naar de mantelzorgers. Zodat ik weet waar de nood het hoogste is. Zodat ik de juiste SAAR uit kan kiezen die in die situatie het beste past. Maar in deze situatie komt dus mijn SAAR kijken. En mijn SAAR's moeten natuurlijk dezelfde passie en medeleven hebben als ik heb. En wij leveren zorg op maat. Ik kom uit een ondernemersgezin die weet van aanpakken. En SAAR's en cliënten weten dan ook dat ze altijd bij mij aan kunnen kloppen. En dat ze hoe dan ook, ik ervoor zorg dat de juiste hulpvraag goed ingezet wordt. En ik sta hier zelf als een hele trotse, beginnende ondernemer met heel veel toekomstdromen. En dat ik hier als starter het podium mag krijgen is natuurlijk fantastisch. En niet omdat winnen zo belangrijk is, maar meer om naamsbekendheid te geven aan al die mensen die zo hard die hulp nodig hebben. En dat ze weten dat er ergens in deze omgeving een SAAR is die hun kan helpen, hun leven aangenaam en makkelijker kan maken. De vraag die ik u zojuist stelde, hoe ziet u zelf uw oude dag? Ik hoop van ganse harte dat u daar goed over nadenkt, dat u weet hoe, wat en waar u later oud wilt worden.
En denk ook eens aan al die mensen in uw omgeving die hulp nodig hebben. Ruim een jaar geleden ben ik begonnen met mijn eerste medewerker, Marianne. Maar nu, meer dan een jaar verder, heb ik een groot team van SAAS. Meer dan 60 mensen die zich dagelijks inzetten voor allemaal hulpbehoevende mensen. Maar starten van het kwartaal worden was voor mij natuurlijk de slagroom op de taart. Maar de kers op de taart is natuurlijk toch echt starter van het jaar worden. En waarom? Zodat al mijn top, en niet alleen voor mij, maar ook voor mijn toppers. Zodat wij met z'n allen nog veel meer hulpvragen kunnen beantwoorden. Ik ben Claudia Keizers van Sarah van Huis en Stemmenfonds. Dankjewel. Applaus! Super gedaan, Claudia. Dankjewel. Een Saar aan huis. Ik moest meteen denken, Saar, wie is Saar? Kun je dat eens uitleggen voor mij en degene die het nog niet weten? Ja. Nou ja. Als een dag misschien wel 50 uur zou hebben, dan zou ik misschien wel Claudia aan huis gaan noemen. Maar dat is niet zo, want ik kan zelf nou eenmaal de hulpvragen niet meer invullen, omdat we heel groot gegroeid zijn. Ja. Maar Sarah aan Huis is een landelijke organisatie. Het is een franchise-formule, wat maakt dat wij allemaal zelfstandig ondernemer zijn. Ja. En daardoor heeft ook iedereen zijn eigen groot rayon, waaronder voor mij ook gemeente Venray. En hoe komen wij aan de naam Sarah aan Huis? Dat is ontstaan vanuit Supertje, hè? De serie van vroeger. Supertje had een Saartje en die deed het huishouden en noem het allemaal maar op. In dit geval doen wij niet meer het huishouden, maar veel meer als dat. Maar daar komt het wel vandaan, ja. Ja, zeer zeker. En inmiddels wel een landelijk netwerk, dus Sarah aan Huis is overal bekend. Ja. En maar wat je zei, je bent begonnen met de eerste medewerkster Marianne. Ja. En inmiddels een hele grote club. Hoe voelt dat? Ben je andere dingen al gaan doen? Hoe voelt dat als ondernemer? Ja, fantastisch natuurlijk. Ik ben heel trots op mijn team. 60 dames en ook mannen overigens. Doordat er zoveel aanwas is gekomen van nieuwe mensen voor mij, dus Saas en Bramma zoals wij ze noemen, kan ik natuurlijk ook heel veel diverse hulpvragen inzetten. Ja. Deze mensen heeft iedere Saar heeft zijn eigen specialisme, dus het zijn allemaal zorgspecialisten in de breedste zin van het woord. Ja. Waardoor ik dus gewoon heel breed inzetbaar ben. Dat probeer ik ook aan te geven. Dus, ja. Dat is het mooie van Sarah aan Huis. Laagdrempelig en gewoon heel toegankelijk. Ja. Korte en lange opdrachten. Dus het is een heel fijn, mooi iets. Ja. Laatste vraag. Ik had het nog niet formeel, maar natuurlijk het winnen van, dat gaf je ook aan, de startertitel. Starter van het jaar is de kers op de taart. Zeker. Maar er zit natuurlijk ook een mooie geldbedrag aan vast. Ja. En een jaarlidmaatschap van Business Vision Venray, ik moet het goed zeggen natuurlijk. Maar dat geldbedrag van die €1500, als je gaat winnen, waar ga je dat aan besteden? Dat ga ik uiteraard investeren in mijn SAAS, in mijn Bramma en in mijn SAAS. Dan gaan we even kijken waar de behoefte bij deze mensen ligt. En dan ga ik hun zeker belonen. Hun zijn toch mijn toppers. Die doen het samen, ja. Wij doen het samen, ja zeker. Ja. Die ervoor zorgen dat er toch bij dit stukje mooie hulpvraag, dat beantwoord wordt. Ja. Dankjewel, Claudia. Groot applaus voor Claudia Saar aan Huis. De kop is eraf nu, hè. In ieder geval, Claudia heeft de spits afgebeten als eerste starter. En we gaan door natuurlijk naar het tweede kwartaal. En in het tweede kwartaal nodig ik graag Hans en Veronique uit. Holthakkers van Allemans Café, Bistro en Terras. Geef ze een applaus. Dag samen. Hoe is het? Wat is het gevoel? Lekker. Goed. Lekker, zin erin? Ja, we hebben zin erin. Goed zo, heel belangrijk. Dan geef ik jullie het podium en dan zeg ik, zet hem op. Dank u wel. Dank je wel. Goedenavond. Mag ik jullie metnemen terug in een tijd? Ik als 15-jarig manneke, met een tierhoek over mijn schouder, dan begon in de afvalskeuken bij de Bogaert in Geisteren. Ik had een droom en een droom begon in die keuken. De afgelopen 35 jaar heb ik veel in die keukens gewerkt, van binnen en gezien. En verder maar ook daarbuiten. Maar ik bleef altijd dromen van mijn eigen keuken.
In 2020 werd ik aangebracht. Groot feest zou je zeggen. Maar helaas, de coronacrisis sloeg keihard in. De horeca had het loodzwaar. En net op dat moment kwam de kans voorbij om een eigen stamkroeg in Oostrum te beginnen. Maar daarvoor moesten we wel ons huis verkopen. En ik hoor eens pap nog zeggen, je kost wel niet wie zien, jong. Maar ik zag het helemaal voor me. Mijn eigen keuken, onze eigen zaak. En ik zei tegen Veronique, dit is een tiet, we gaan ervoor. Hans had het altijd al over zijn eigen droom, zijn eigen zaak te beginnen. Dus ik stond meteen volledig achter hem. Door een reorganisatie op mijn werk kwam ik, toen we de zaak over hadden genomen, op straat te staan. Maar daardoor werd Hans zijn droom onze droom. Verbinden, dat was het belangrijkste voor ons. Verbinden van mensen, jong en oud. Daarom moesten wij flink verbouwen. We maakten een bistro in het oude zaaltje. En gaven het café een grondige opknapbeurt. Oma moet zich thuis voelen, maar ook de kleinzoon. Van een kalfswang tot een satéetje met friet. Vriendengroepen en verenigingen. Het dorpsgevoel in het klein bij ons. Het gaat om beleving. Waar mensen zich thuis voelen. En dat kan ik hier op het podium wel vertellen. Maar dat kunnen jullie vooral even met eigen ogen zien. Nou, zo voel ik me een stuk beter op mijn gemak. Nou, we hadden net de beelden gemist. Dat smaakt toch naar meer? Nou, ik zie rondom die weermelampen er echt wel in de lussen, ja. Ons concept zoals we het voor ogen hadden werkt, dat zie je. We hadden nooit gedacht dat we in korte tijd dat we open zijn, dit hadden kunnen bereiken. Waar we ook mega trots op zijn, is dat de oudste inwoner van Oostrum, 96 jaar, met zijn vrouw eten bij ons bestelt. Dat brengen we met alle plezier langs. En dan onze allemans fietsroutes. Lekker de omgeving verkennen. Van de Peel tot Horst en de Maas. En dan weer neerstrijken bij ons. Voor een borrel of een lekkere hap. Eigenlijk kan ik in 5 minuten niet vertellen hoe mega gaaf ik het vind om hier te mogen staan. Mijn droom is uitgekomen. Sterker nog, het is eigenlijk onze droom geworden. En we mogen elke dag beleven. Beleven bij allemans. En we zijn nog lang niet klaar met dromen, want er zit nog veel meer in het vat. Met een tier ook nog steeds over mijn schouder. Net als toen ik nog zo'n klein manneke was. Wat wij de afgelopen 2 jaar hebben geleerd. Hoe moeilijk de tier ook is, als je het dromen najaagt, kunnen er mooie dingen gebeuren. Bedankt. Applaus voor Hans en Veronique van Allemans Café, Bistro en Terras, moet ik erbij zeggen. Ja. Niet vergeten. Dankjewel. Ja, dit is... De man is een natuurlijke habitat, hè? In de keuken. Ja, lekker. Heerlijk. Ja. Straks liever als hier. Ja. Maar Hans, jij bent een echte horecatijger, mag ik het zo even noemen. Ja, vanaf 15 al, ja. Vanaf de 15e. En ja, voor Veronique is dat toch even, was dat iets anders, hè? Ja, Veronique, hoe is dat heel gelopen? anders. Dus ja, ik kom uit de tuinbouw. Altijd hard werken.
met komkommers. Ja, ik heb ook veredeling gedaan. Enorm leuk, ook een enorme uitdaging. Alleen, ja, toen kwam het moment door reorganisatie en ja, toen werd er gezegd van misschien kun je dan bij Hans de zaak in. Ja. Waar ik in het begin van dacht, nou dat weet ik ook niet. Ja, en nu sta ik vol trots hier op het podium als eigenares met mijn man. Ja, super toch? Ja, eens kijken. Ja, valt het, Hans? Ze doen het goed, ja, moet ik zeggen. Ja, wel tevreden. We zagen elkaar niet zoveel, maar tegenwoordig zien we elkaar Tegenwoordig iedere dag. En goed zo. in het begin dacht ik, werkt dat wel, maar ik moet zeggen, het gaat lekker. Dat is fijn om te horen. Ja, natuurlijk ook, hè, er zit eigenlijk ook een geldprijs aan vast, hè, mocht jullie winnen. Waar gaat dat geld aan naartoe? Wat is de volgende investering die gedaan wordt? Ja, we zijn toch al, ondanks de coronacrisis, hebben we eigenlijk een hele mooie zomer gedraaid. We zijn eigenlijk nog niet één keer normaal open geweest. Toch zijn we verder gaan investeren in het terras. Gisteren hebben ze toevallig beton gestort. Kijk. 10 maart komt er een overkapping aan, die gaan we dichtmaken. En die gaan we inrichten in de stijl die allemans is. Dus ja, ook omdat de vraag gewoon zo groot is al. Dus Ja. zijn we al bezig met de volgende plannen. Heel Oostrom weet jullie te vangen, hè? En omgeving. En omgeving, ja. Ja, zelfs Horst. En, ja, alles. Kijk, super. Fijn om te horen. Ik geef ze een groot applaus. Hans en Veronique van het Allemans Café. Dank u wel. Zo, nu gaan we van de horeca naar een hele andere tak van sport. En daarom wil ik graag Tom Hoebe naar boven vragen van Top 3D. Applaus. Dag Tom. Goedenavond. Kijk, je hebt een headset, hè, dat werkt wel makkelijker. Hoe is het? Hoe voel je je? Goed. Je hebt er zin in? Gezonde spanning. Gezonde Dus, spanning. ben ik klaar voor. En de lach op het gezicht. Ja, altijd. Dat is heel belangrijk. Heel zeker. Ja, goed. Jij gaat je verhaal vertellen over ja, alles wat jij bedacht hebt en waar je mee bezig bent. Dus ik wens je heel veel succes, Tom. Ja, dankjewel. Nou, in ieder geval ontzettend leuk dat jullie er vanavond allemaal zijn. Ik vind het hartstikke fijn dat ik via deze weg mijn bedrijf Top 3D mag promoten en presenteren aan jullie. Mijn naam is Tom Hoebe, 21 jaar oud. Ik ben woonachtig in Zevenum. En binnenkort ga ik met mijn bedrijf naar de Metrik toe. Ik doe de technische achtergrond heb ik. Ik heb al een constructieopleiding gedaan in Helmond. Ik doe nu de opleiding in Kuip als mechatronica monteur. En ik doe dit gewoon bij Christiaans ondertussen. Wat doet Top 3D? Top 3D is voornamelijk de hoofdzaak is de Top Knife. De Top Knife is verzonnen door 3 jongens. Dat is onder andere mijn vader. Hij is actief in de glastuinbau. Herman Hermans, hij is teeltvoorlichter. En ikzelf. Herman en Hans die hebben afgelopen jaren zijn ze flink mee bezig geweest met het ontwikkelen van nieuwe oogstmessen. Dit helaas met minder goede successen. Een jaar geleden in 2019 ben ik ermee begonnen, samen met Herman en Hans. En we zijn uiteindelijk tot dit product gekomen. Wat is hier het grootste voordeel aan dit product, de Top Knife? Het onderdeel, het mes, bestaat uit 4 onderdelen. We hebben het handvat, het reservoir met een luchtkanaal zodat het geen vacuüm kan zuigen. En het meshouder en de mes zelf. Het grootste voordeel aan dit product is dat oogstmedewerkers, ze pakken het reservoir, ze vullen met ontsmettingsmiddel, ze draaien het erop en ze kunnen gaan beginnen met oogsten. Het voordeel van dit product, vergeleken met vroeger was, vroeger hadden ze geen reservoiren, waardoor ze een bakje met ontsmettingsmiddel mee moesten nemen en tussendoor tijdens het oogsten het mesje moesten ontsmetten. In dit geval zit het reservoir bovenop en dit kost qua handelingen, heb je minder handelingen nodig en qua polsbelasting is het veel lager. Voor bedrijven is het ook natuurlijk gunstiger, want zodra je virus kunt krijgen, heb je een grote financiële impact. Dit hangt natuurlijk wel af van de tijdsperiode en de omvang van het virus. De Top 3D is niet alleen bezig met Top Knife, dus het ontwikkelen van komkommersystemen, maar we zijn ook bezig met het oogsten van de tomatenteelt. Zo zijn ze in de tomatenteelt bezig met tomatenscharen en hiervoor hebben we een tooltje eigenlijk bedacht die we op de huidige tomatenschaar kunnen zetten, zodat
zodat het schaap ook, net als bij de komkommerteelt, altijd ontsmet blijft. Even kijken, ook is Top 3D niet alleen bezig met het ontwikkelen binnen producten voor de glastuinbouw, maar zijn we ook bezig met nieuwe technieken. Zo is laatst een klant bij mij langs geweest en die zegt: Tom, luister, we hebben een robot van Fanu en we willen een nieuwe gripper hebben zodat deze andere producten kan pakken. Hier zijn we samen met de klant op zoek geweest naar het juiste ontwerp en zo hebben we een nieuwe gripper mogen leveren aan deze klant. Dames en heren, dit was mijn presentatie. Ik hoop dat jullie stemmen, als jullie die nog over hebben, dat jullie die dan aan mij kunnen geven en dan maken we er een fijne avond van. Dankjewel. Kijk Tom. Dat is nog eens een commerciële afsluiting, hè? Ja. Dus, Tom, we hebben elkaar een aantal weken gesproken. Ja, dat klopt. En dat vond ik mooi toen je zei, ja, ik hou graag van hobbyen, ik ben altijd bezig. En toen ik pas begon, zeg maar, toen had ik onder mijn bed een kratje staan met allerlei spullen. En dan trok ik dat er onderuit en dan ging ik knutselen en doen. Dat zit echt in je bloed. Ja. En kijk eens wat je nu hebt gemaakt. Waar sta je over 10 jaar, Tom? Wat ben je dan aan het doen? Ja, dat klopt wat je zegt. We hebben ons laatst gesproken. En een half jaar geleden, als je mij toen vroeg waar ik stond, dan stond ik eigenlijk nog letterlijk in mijn slaapkamer met een kist onder mijn bed en daar het materiaal in elkaar te schroeven. Ja. Ik mag wel zeggen dat het gelukkig nu wel anders is. Ik heb, in Europa zijn we goed bezig om een product op kaart te zetten. En ik hoop, ja, we gaan nou daar verhuizen met het bedrijf en ik hoop, ik weet zeker dat dat goed gaat uitpakken. En dus in deze periode is er veel vraag naar, er is veel virus binnen de glastuinbouw. En we hopen zo andere klanten en tuinders te helpen met het product. Dus alle komkommers worden straks gesneden met een topknife. Dat is de bedoeling. Onthoud het maar goed. Ja, dat doe ik zeker. Als jij straks gaat winnen en ook dat geldbedrag aan ontvangst mag nemen, wat ga je daarmee doen? Ja, ik doe nou voornamelijk veel printen. En printen, dat verandert heel veel in techniek. Er komen steeds veel nieuwe processen aan. En om bij te kunnen blijven moet je ook mee willen gaan in de techniek, in de tijd. Ja. En dat is wel een van de grootste punten waar ik dan eventueel mijn budget aan wil vrijstellen. Super. Ja. Dankjewel. Ik geef nog een groot applaus. Tom Hoepen van Topknife. Ja. Top 3D, sorry Tom. We hadden het net over het mes. Oké, dat was de starter van het derde kwartaal. En ja, dan komt vanzelf het vierde kwartaal. En ik zie haar al zitten. En ik kijk naar een scherm. En de mensen in de zaal zien haar niet. Het gaat om Sanne Thijssen. Sanne, kun je mij horen? Ik kan jou horen. En wij kunnen jou horen. Kijk, dat werkt. Waarschijnlijk zien de kijkers thuis, moet ik even kijken naar de techniek. Zien zij Sanne straks? Kan dat geregeld worden? Ja, komt goed, komt goed. Zie ik. Dus Sanne, jij zit in... Waar zit jij? Je mag het zelf vertellen. Ja, het is Spanje in Pierre de la Fontaine. Ik ben daar met 11 paarden. Ja, het is gewoon puur werk. Ik ben nog op wedstrijd, internationaal concours. Dus dat... Kijk, dat is niet altijd makkelijk om even op en neer te komen. Hè? Dus nee. Fijn dat dit in ieder geval lukt. Fijn dat je hier bij bent. Ja. We hebben een presentatie zo meteen klaarstaan. En ik wens je heel veel succes, Sanne. En ik kom zo bij je terug. Sanne Thijssen. Mijn presentatie erbij pakken. Dat is wel handiger. Ja, misschien kennen jullie mij al, misschien niet. Bij deze, ik ben Sanne Thijssen. Mijn stal heet Sanne Thijssen Stables. Ik ben 23 jaar oud en woon in Zevenum en ben in augustus mijn eigen onderneming begonnen. Ik hou me in principe bezig met het opleiden en trainen van paarden. Overigens komt daar natuurlijk ook in- en verkoop van paarden bij kijken. Ja, en het belangrijkste van alles is het uitbrengen op wedstrijd van springpaarden. Nou, ik ben deze onderneming begonnen uiteindelijk om mijn eigen bedrijf te kunnen runnen. Dat doe ik natuurlijk ook al, maar uiteindelijk is mijn ultieme doel om echt, ja, misschien is het te groot dromerig, maar het ultieme doel is echt een keer mijn eigen bedrijf te bouwen. Nou, ja, ik heb enorm veel plezier aan het opleiden van jonge paarden. Ik vind het gewoon enorm mooi om te zien hoe snel zo'n paard leert in de jonge jaren. Het is eigenlijk te vergelijken ja, met kinderen, die leren gewoon ontzettend snel.
Maar uiteindelijk heb ik ook een beetje een topsportershart natuurlijk. En zou ik ook graag topsport willen doen. Dus ik probeer eigenlijk een combinatie van beide te doen. En dat lukt tot nu toe redelijk goed, denk ik. Zo probeer ik eigenlijk een beetje jonge paarden te zoeken. Eventueel te kopen. Om ze vervolgens op te leiden natuurlijk. Uiteindelijk hoger niveau hopelijk mee te kunnen doen. En dan is natuurlijk de beslissing, verkoop ik ze of probeer ik ze aan te houden om topsport mee te doen. Maar goed, uiteindelijk moeten de rekeningen ook betaald worden. Dus dat is best wel een uitdaging, om zo maar te zeggen, om daar een middenweg in te vinden. Het liefst hou je alles aan natuurlijk, maar uiteindelijk zal er ook wat verdiend moeten worden. Ook hou ik me bezig met het zoeken van paarden voor klanten. Dat is van amateurpaard tot topsportpaard. Ook kunnen mensen bij me terecht om paarden te sturen om in training te nemen. Zo als tijdelijk om vervolgens zeg maar de juiste klanten voor te zoeken. Maar ook voor opleiding en eventueel topsport mee te doen. Als bijvoorbeeld een gepassioneerd paardenhart zeg maar verlangt naar sport, maar zelf daar niet talenten, de faciliteiten voor heeft, dan kunnen ze natuurlijk een paard brengen om dat ik uiteindelijk topsport mee kan doen met hun paard, zeg maar. Nou, ik hou me eigenlijk sinds de start van mijn eigen onderneming heb ik ook al het een en ander geïnvesteerd. Zo heb ik op het moment dus al 3 eigen paarden. Ook heb ik 3 paarden voor de helft. Dat betekent dat ik hem dus eigenlijk samen heb met andere mensen. Ik denk dat dit ook erg belangrijk is voor socialisatie, contacten onderhouden. Gewoon openstellen voor nieuwe dingen. En je weet nooit wat deze soort mensen later ook te bieden hebben aan eventueel paarden die ze al hebben om eventueel te brengen. Ook moet ik zeggen dat ik afgelopen periode al behoorlijk wat hoogtepunten gehad heb. Om even wat op te noemen is dat in dit geval Rotterdam geweest. Ik won de grote prijs van Rotterdam. Ook kwam al snel genoeg Oklebeek erachteraan. De grote prijs van Oklebeek. Dit was eigenlijk allebei op het allerhoogste niveau. Tweede plaats in de grote prijs van Valkenswaard, ook in Nederland. En eigenlijk wat ik nog veruit het mooiste vond, omdat dat eigenlijk een teamverband was het winnen van de landenwedstrijd in Barcelona. Dat was het finale eigenlijk. Daarom zou ik jullie graag eventjes mee willen nemen in een klein kijkje, even een kleine terugblik van de landenwedstrijd in Barcelona. Welcome to the final day of the most prestigious annual Team Jumping Championships, the Longin FEI Jumping Nations Cup Final. Michael van der Vleut, the Pebbles and the jump last, they're clear. That's a great start. Will this be the second clear for the Netherlands? Willem Graham. That is an absolutely superb round. Just the one bench down, but that's 4 faults for the Netherlands. It's down to Harry Smulders to win it. A clear wins the 2021 Longin FEI Jumping Nations Cup Final. One-time penalty means a jump-off against Ireland. He's done it! The Netherlands victorious at the 2021 Longin FEI Jumping Nations Cup Final. Ja, dat was even een kleine terugblik op de landenwedstrijdfinale van Barcelona. Ja, dat is eigenlijk gewoon echt waar je het allemaal voor doet. Eigenlijk, dat gevoel dat is eigenlijk onbeschrijfelijk om eerlijk te zijn. Nou, dus eventjes nog terug te komen op het bedrijf, om zo maar te zeggen. Het grootste gedeelte van de tijd ben ik aan het werk op het bedrijf van mijn ouders. Daar train ik mijn eigen paarden, maar ook de paarden die ik natuurlijk in training heb van anderen. Om jullie eventjes een beeld te kunnen geven van hoe het er eigenlijk een beetje allemaal uitziet, heb ik even een klein filmpje voor jullie gemaakt. En ik zou jullie graag mee willen nemen in een kleine rondleiding.
Wouders, waar ik dus mijn paarden train. Jullie zagen zo net eigenlijk de stallen waar de paarden in staan. De binnenbak, de buitenbak, de zadelkamers, de wasplaatsen. Ja, het filmpje gaat bijna te snel om jullie per deel te vertellen wat het eigenlijk is. Maar ik denk dat het wel redelijk vanzelf wijst. Ja, nou goed, ik hoop dat ik jullie daarmee dus een kleine rondleiding heb kunnen geven. En daarbij zijn we ook aan het einde van mijn presentatie. Ik hoop dat ik jullie dus een beeld heb kunnen geven over mijn werkzaamheden, mijn onderneming en vooral mijn plannen. En bij deze wil ik dus jullie van harte danken. En ik hoop jullie volgende keer weer te zien voor eventuele samenwerking. Wie weet. Super. Een applaus voor Sanne Thijssen van Sanne Thijssen Stables. Dankjewel Sanne voor deze mooie rondleiding. Kijken in jouw leven, in jouw dagelijkse activiteiten eigenlijk. Sanne, je zit nu in Spanje. Dan denken wij natuurlijk meteen aan zon, zee en strand. Maar wat doe jij eigenlijk in Spanje? Kun je dat kort vertellen? Ja, op het strand liggen. Nee, geintje. Nee, natuurlijk niet. Ik heb 11 paarden bij. Even voor een beetje beeld te geven. Elk paard heeft voor mij qua training een 45 minuten tot een uur werk nodig per dag. Dus ja, reken maar uit. Ja. Dus ik ben wel echt van 's morgens tot 's avonds laat aan het werk. Dus vandaar dat het ook moeilijk was om op en neer te vliegen. Overigens waren er niet echt geschikte vluchten. Ook vlak voor de uitzending was ik klaar met rijden. Dus vandaar dat het allemaal op deze manier moet. Maar ik ben blij dat het zo kan. Je bent erbij en je hebt je verhaal kunnen doen. Dus dat is allemaal goed overgekomen hier. Ik denk ook bij de mensen thuis. Je noemde net een investering. Ik heb een aantal investeringen gedaan, waaronder ook een aantal halve paarden. Ik moest even schrikken, want ik dacht van, wat moet ik me daarbij voorstellen? Maar dat is wel duidelijk natuurlijk. Als jij straks wellicht wint en ook natuurlijk die geldprijs wint, wat ga je daarmee doen, Sanne? Investeren natuurlijk. Ja. Nee, goed. Natuurlijk graag investeren in weer nieuwe paden. Natuurlijk komen er allemaal dingen bij kijken als stro, hooi, voer. Ze moeten natuurlijk van alles hebben, vervoer. Ja. Dus ik moet eerlijk zeggen, het zou echt mooi zijn om zoiets te winnen. Uiteindelijk zal ik natuurlijk ook hier af moeten rekenen. Ik heb hier 5 eigen paarden bij. Een beetje een omschrijving te geven, of een beetje een beeld te geven wat het kost. Dus per paard kost ongeveer tussen de 600 en 800 euro per week. Dus, dat telt dan flink op. Het zou een fijne bijkomstigheid zijn als we de prijs in ontvangst zouden mogen nemen. Ja, we gaan het zo zien. We gaan zo naar de stemming. Dus Sanne, blijf aangehaakt, blijf het volgen. Maar ik wil je nu hartelijk bedanken voor jouw inbreng. Sanne Thijssen. Ja, jullie ook. Top, tot zo. Oké, nou, alle 4 de kwartalen zijn voorbij gekomen. Alle 4 de starters hebben zich kunnen presenteren aan deze zaal en natuurlijk aan de mensen thuis. De stemlijnen gaan langzaamaan open, of ze staan al open. Ze staan al open, hoor ik. Ik wil kort even toelichten hoe het in zijn werk gaat. Degenen die een code hebben ontvangen, ik zie al wat mobieltjes in de zaal bewegen, dus dat gaat goed komen. Degenen die een code hebben ontvangen kunnen naar startervanhetjaar.ikstem.nu. Daar kun je je stem uitbrengen aan de starter waarvan jij vindt dat die starter van het jaar, de titel starter van het jaar verdient. Dus ga naar die website, daar kun je in ieder geval aan de slag. In de tussentijd wil ik graag nog eventjes kort terugblikken naar vorig jaar. En dat wil ik doen met de winnaar van vorig jaar, starter van het jaar. En dat is Geert Razing van Hendricks Razing Aardbeien. Kom erover. En we gaan even babbelen, dus we hebben hier niet voor niets een mooie bank staan. We gaan even zitten, Geert, als je het goed vindt. Je zit hier als starter, je bent hier aanwezig als starter van het jaar 2020.
Je weet ook een beetje hoe de mensen zich voelen natuurlijk. Dat voel je nog steeds. Een beetje in leven. En uiteindelijk is er natuurlijk weer een jaar, we zijn weer een jaar verder. Het is ook weer ik wil het niet te vaak noemen, een coronajaar geweest. We zijn er hopelijk voorgoed vanaf. We zullen het gaan zien. Maar hoe was dat vorig jaar? Hè? Want mensen kunnen corona krijgen, maar goed, hoe was het met de ABI-business? Nou, ABI kunnen geen corona krijgen. Nee, dat is nog niet gebleken. Ja. Uiteindelijk hebben we natuurlijk wel meer voldoening gehad. En wat dat betreft kijk ik op twee manieren daar tegenaan vanuit de ABI. Het heeft zowel zijn moeilijkheden gehad als zijn kansen. Op het gebied van arbeid denk ik dat heeft wel wat moeilijkheden met zich meegebracht. Waar ik in 2020 tijdens mijn presentatie al aangaf van het is wat moeilijker om de mensen vanuit het buitenland die komen helpen met de oogst om ze hier te krijgen. Ze zijn wat bang om te komen. Ze zeggen van nou, eventjes, wat gaat er gebeuren? Dat hebben we dit jaar eigenlijk niet gemerkt. Dit jaar was dat anders. Je merkt dat mensen, en dat merkten wij dan met onze medewerkers, maar dat merk je ook om je heen, al wat meer gewend zijn geraakt aan de situatie. Wat minder bang zijn geworden als het ware. Wat nu vooral spannend was, vond ik dan, is het moment van hey, ik heb een groep medewerkers en wie krijgt dit en hoe pakt dat uit in die groep en wat gebeurt er bij die mensen thuis, bij familie, vrienden, kennissen, En dat vond ik vooral spannend. Voornamelijk, wij moeten het voornamelijk hebben van een paar belangrijke weken per jaar waarin wij onze oogst hebben. En dan heb je natuurlijk je handjes heel hard nodig. En dan is het wel spannend als de zon schijnt en de aardbeien maar rood kleuren. Dat is het belangrijkste, hè? Dat is het belangrijkste en uiteindelijk is het goed gekomen. En als je kijkt naar het gebied van verkoop van de aardbei en de afzet, daar zijn we eigenlijk best positief over. Eigenlijk heel positief. Ik denk dat we gezien hebben dat steeds meer, dat consumenten eigenlijk alleen maar meer zijn gaan waarderen om thuis lekker gezond goed te eten. En ik denk ook dat het na corona niet meer volledig weg zal gaan. Dat is niet te hopen natuurlijk. Hè? Ja. Dat is dan de positieve, en zo moet je het ook maar weer op een positieve kant kijken. Ja. Je bent starter van het jaar geworden, je hebt die titel in ontvangst mogen nemen. Wat heb je daar, hoe heb je dat beleefd zeg maar, het afgelopen jaar? Wat is er op je afgekomen na die bekendmaking, na die winst? Ja, in principe toen ik vorig jaar toen ik er aan mee ging doen, dacht ik van ik ging eigenlijk met de intentie mee doen, want ik vind dat leuk en ik vind het mooi om mijn passie te delen met anderen. En onze sector is positief weer even op de kaart te zetten. En ik had niet meteen de intentie om een prijs te winnen, om iets te moeten eerste te zijn. Maar als je dan eenmaal daar staat en op het moment daar is, dan ben je toch wel, dan heeft dat toch wel iets. Dan is het toch wel leuk om te zien dat je verhaal, dat andere mensen dat schijnbaar ook leuk vinden. Ja. En, dat is, en als je, het heeft meer losgebracht als ik dacht eigenlijk. Als je ook kijkt daarna, wat je aan positieve reacties krijgt en aan taarten en bloemen precies. Daar had ik van tevoren niet helemaal bij stilgestaan. Nee. Maar wel leuk natuurlijk. Ja, een mooie manier om in een hele korte tijd kennis en netwerk op te bouwen. En natuurlijk onze mooie sector weer eens een keer leuk op de kaart te zetten. Ja. Je hebt natuurlijk het jaarlidmaatschap van de Business Vision Venrides, voor mij toch moeilijk woord begrijpen. Heb je gewonnen? Ik weet niet of er al heel veel, dat kan ik niet doen, of er heel veel activiteiten zijn geweest. Dat zal misschien wel meer gaan worden natuurlijk. En je hebt ook dat geldbedrag gewonnen. Waar heb je dat aan besteed? Dat is wel goed inderdaad. Dat zeg ik even uitleggen. In principe 1 keer per jaar wisselen wij onze teelt. Dan gaan de aardbeiplanten uit de bak, uit de goten, uit de kas. En die goten die moeten we reinigen en dat is best wel een arbeidsintensief proces. Ja. Nou hebben we eigenlijk hiermee geïnvesteerd in een hoge drukspijp die we op maat hebben laten maken eigenlijk. En dat we in 1 werkgang die goten sneller en makkelijker schoon kunnen maken. Het gebied van arbeidsvreugde en goed werkgeverschap vind ik dat een mooi aansluit super. bij dit verhaal. Kijk, absoluut. Je bent natuurlijk vol aan het ondernemen en aan het bouwen. Waar sta jij over 5 jaar? Wat ben je dan aan het doen?
Zit je nog steeds in de aanbijenkast? Sta ik nog steeds ergens tussen die aanbijen. Ja? Ja. Te lachen? Ja, zo, absoluut, natuurlijk. Ja, kijk, in principe is wat dat betreft mijn visie vanuit toen en die lijn, die lijn is wel iets verder gevorderd als het ware, maar het dingetje is eigenlijk nog steeds hetzelfde. Ik hoop over een paar jaar het bedrijf volledig over te kunnen nemen van mijn compagnon Rob en Connie. En vanuit daar weer verder te kunnen bouwen en kijken naar andere mogelijkheden, kansen die zich voordoen. En ja goed, het kan op verschillende gebieden zijn. Dat kan op het gebied zijn van schaalvergroting, maar ook op het gebied van duurzaamheid. Denk hierbij aan het energievraagstuk, de biologische gewasbeschermingen, robotisering, rassenontwikkeling. Ja. Wat dat betreft ligt er nog zat. Nog jarenlang plezier in de kas. Geert, leuk om dit even te horen. En dat je vol in de energie zit, ook natuurlijk in je werk. Vorig jaar, ik was er ook bij natuurlijk toen jij won. En toen sloot jij af met credo of één zin. En dan wil ik graag vragen of je dat ook mee af wil sluiten. Ja, dat is goed. 1 meer aanbijen. Geert Razing, dankjewel. Super. Mooi om te horen, Geert, hoe jij vol aan het ondernemen bent, zoals gezegd. En ik hoop dat ook de starter, die sowieso alle starters natuurlijk, dat die vol energie in de energie blijven. En dat we natuurlijk volgend jaar de winnaar hier weer op het podium zien. Het wordt wat spannender, want ik zie hier de notaris op zijn scherm kijken. Dus ik weet niet hoe het zit met de telling. Dames, wordt spannend. Ja. In de tussentijd ga ik toch vragen en ik wil eigenlijk iets vertellen wat ik eigenlijk al in het begin had willen zeggen. Nou, die starter van het jaar verkiezing, dat is een initiatief van een aantal partijen. Ik ga even spieken dat ik ze niet vergeet. Dat is de gemeente Venray, dat is de gemeente Horst. Dat is het Venrays ondernemersplatform, dat is Rabobank Noord-Limburg, Business Vision Venray en ondernemersvereniging O2. Zij ondersteunen het feit dat we hier starters hebben in deze regio en willen ze een podium geven en zorgen dat ze tot groei en bloei komen. En omdat ditmaal is het in Horst, maar volgend jaar is het weer in Venray. En daar wil ik vragen of zowel wethouder Rudy Tegels als wethouder Jan Jenskes van Venray het podium opkomen. Geef ze een applaus. Ja, hè, Rudy, daar zien we weer. Ja, Rudy, om met jou te beginnen, jij was in het begin natuurlijk ook op het podium. Nu hebben we die starters mee mogen maken. Wat heb jij ervaren? Wat ik ervaren heb is dat het 4 totaal verschillende bedrijven zijn. En totaal verschillende ondernemers. En dat toont, als ik dan denk, ook de diversiteit aan waar we mee te maken hebben hier in deze regio. Je ziet de zorg met Claudia. Je ziet de horeca, wat goed tot ontwikkeling komt. De glastuinbouw via Tom en dan ook de sport. En ook mooi dat ondernemers starten in de tak van sport waar ze in actief zijn. Dus ik vind dat we vanavond hebben laten zien, samen met de ondernemers, hoe breed het aanbod aan ondernemers is wat we hier in onze regio hebben. En ik denk dat we daar ontzettend trots op mogen zijn. Ja. Trots vanuit, natuurlijk vanuit de hele regio, vanuit Horst en de Maas, maar ik denk ook trots vanuit Venray. Jan, hoe heb jij die diversiteit gezien, zeg maar? Nou, die diversiteit die hebben we ook geografisch gezien. Hè? We hadden 2 ondernemers uit de gemeente Venray en 2 uit Horst en de Maas. Daar hebben we als commissie niet zo naar gekeken van het moeten er 2 en 2 zijn. We hebben echt gekeken van wie willen wij tot starter van het kwartaal maken. Er waren vele inzendingen. Was ook voor de jury af en toe best moeilijk om eruit te komen wat dat betreft. Ik heb de eerste 2 keren niet meegemaakt. Daar heeft mijn collega Jan Lonen is daarbij betrokken geweest. Fijn dat hij er vanavond ook is. Ja. En dat wij vanavond eigenlijk de apotheose van dit hele verhaal hebben. En ik heb eigenlijk wel heel erg zitten te genieten. En genieten omdat ik, Rudy zei het straks bij het begin eigenlijk al, ik wil vanavond graag passie zien. Nou, die heb ik wel zeker gezien. Ja. Maar wat ik ook gezien heb is ambitie en ondernemersinzet wat dat betreft. En het allerbelangrijkste is volgens mij plezier. Want plezier heb je echt nodig om het en vol te houden, zeker in een moeilijke tijd wat dat betreft. Maar plezier ook om volgende stappen te zetten. En van alle 4
het begon met Claudia en Hans en Veronique en Tom. Alle vier en Sannes waren alle vier bezig met hun volgende stap al. Ja. En dat hoort bij ondernemen. Ondernemen betekent ook steeds een klein beetje verder kijken. En ik vind het echt fantastisch hoe ze dat vanavond gepresenteerd hebben. Mooi, dankjewel. Die passie en dat vuur, dat zit er wel in. En vooral ook vooruitkijken, dat hebben we mee mogen maken. We gaan toch naar het moment suprême toe. Hè? Maar dan moet ik toch weer even in de zaal kijken. We zijn nu druk bezig. Als we kijken naar zeg maar de 4 starters en ook het aantal aanmeldingen. Volgend jaar is er weer een... daar gaan we voor. Is er weer een starter van het jaarverkiezing. Hoe zit het met het aantal aanmeldingen? Wat Jan ook al zei, er zijn er wel weer wat binnengekomen, maar... Nou, laat ik zo zeggen, op het moment dat we de inschrijving voor een kwartaal open doen, dan is het voor een aantal jonge starters, of ook voor oudere starters, altijd heel moeilijk om iets over jezelf op te schrijven. Van, waar ben je nou van en waar wil je nou naartoe? Ja. En we hebben eigenlijk gemeend, ook als samenwerkende initiatiefnemers, om die drempel wat lager te maken. En eigenlijk ook mensen wat mee te gaan helpen in het ontwerpen van een nieuw inschrijfformulier, waar nog wat meer de vraag bij jezelf gesteld wordt: wie ben ik nu? Wat wil ik nu? En wat is er nodig? En natuurlijk is het fijn als je kunt zeggen: ik ben begonnen, maar dat is maar het begin. Het gaat er eigenlijk om van: wat zijn je volgende stappen? Ja. En ik denk dat is vanavond ook al een keer gezegd, dit is een voorbeeld ook van leren van en met elkaar. En zo proberen we in Noord-Limburg, in de gezondste regio, eigenlijk allerlei initiatieven van de grond te krijgen. En of je nou aan de slag bent om mensen die extra hulp nodig hebben verder te brengen, of je plezier en gezelligheid brengt, of je in de tuinbouw iets wil gaan betekenen, of dat je met topsport paarden bezig bent. Het zijn doorzetters. Ja. En dat wil ik eigenlijk vooral ook aangeven, dat dat belangrijk is. Want ondernemen, als iedereen het kan, begint iedereen ook aan. Maar je moet een plan hebben, je moet van plan zijn, maar je moet kunnen volhouden. En dat willen we vooral ook met deze verkiezing steeds laten zien. Begin eraan, durf, heb lef. En dat heb ik, denk ik dat het hard nodig is in de komende periode. Ja. Als wethouder natuurlijk economie kan Rudy daar natuurlijk volledig ook bij aansluiten, denk ik. Ja, volledig. Ja. Dus, ik zag de deur open gaan, ik zie de organisatie al binnenkomen, ik zie een gouden envelop. Dus ik zie de notaris. Ik zie een notaris, dus het kan niet meer stuk. Het is bekend. En ik wil eigenlijk vragen, Rudy, ditmaal in Horst dus aan jou de eer om ook de starter van het jaar 2021 bekend te maken. De directeur van de Rabobank komt ook nog naar boven gelopen. Ja, absoluut. Arnie Lutgenau, directievoorzitter Rabobank Noord-Limburg, mag zo de geldprijs ook overhandigen. Dus absoluut. Kom maar naar boven, zou ik zeggen. Dan kunnen we zo meteen ook natuurlijk de winnaar erbij roepen. We missen nog eigenlijk het tromgeroffel. En, lukt niet, nee. Dat denken we erbij. Welkom. Haal hem op, de envelop. Wat mooi om dit bekend te mogen maken hier op het podium. Zal ik jouw microfoon even aan? De winnaar van de starter van het jaar over het jaar 2021 is geworden Claudia Keizers, Saar aan Huis. Applaus! Kijk. Dankjewel. De cadeaus die komen dan naar boven toe, denk ik. Koffie zit wel. Ja, dankjewel. Claudia Keizers, Saar aan Huis. Winnaar, starter van het jaar 2021. Nog een keer een groot applaus. De eerste reactie? Lachen. Ja. Oh, ja. Super, blij gezicht. Blij, dankbaar, trots op al mijn toppers, voor mezelf en helemaal gelukkig. Ja, nooit verwacht, maar helemaal blij. Ja, mooi om dat te horen. Mooi om dat te horen. Ja. Een presentatie met passie en ik denk ook dat uit jouw presentatie bleek hoe hard je gegroeid bent en hoe goed het plan wat je bedacht hebt ook in elkaar zit, Claudia. En het is natuurlijk ook een tak van sport die mensen raakt. Hè? Dus met hele goede dingen bezig en verdient de winnaar van de starter van het jaar.
En uiteraard horen er een aantal prijzen bij. Laten we beginnen met een jaar gratis lidmaatschap van Business Vision Venray. Niek, in één keer goed. Super. Die check geef ik je met plezier. Overhandig je die, alsjeblieft. Dankjewel. Adi. Het geldbedrag. Mooi. Ja. Super gefeliciteerd, Tijk. Hartstikke goed, Tijk. Dankjewel. Zeg het goed en namens de organisatoren dit mooie geldbedrag voor jou. Dus. Dankjewel. Alsjeblieft. Dus, Kijk eens. Super, kijk eens, de checks in de hand. Daar komt nog een bos bloemen bij. Het allerleukste doen. Ja. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Ja. Geef ze nog een keer een heel groot applaus. Claudia Keizer, zaag aan huis. Claudia, ik wil je nog een paar kleine vragen stellen. Je hebt de handen natuurlijk helemaal vol, maar ja, je hebt geen microfoon. Even kijken, een microfoontje. Ja, zeker, dat komt goed. Ja. Nou, oh kijk, super. Ja, de zenuwen zijn eraf. Zeker. De lach is er. Hoe voel je je? Ja, hartstikke gelukkig, dankbaar, maar zeker ook om deze prijs te winnen. Dat is natuurlijk ook een compliment voor mijn SAAS, voor de cliënten die het vertrouwen in mij hebben gehad en die mij zo groot hebben gemaakt. Ik moet er bijna van huilen, van blijdschap, gewoon met trots. Ja. Fijn, super. Ja. Geniet er enorm van. Ga ik zeker delen met het team. Ja, dat doe ik zeker. Hè. Daar gaat deze prijs naartoe, daar ga ik in investeren. En, zodat we alleen nog maar beter kunnen worden. Ja, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Super. Dankjewel. Oké, ja, het programma zit erop. Ten eerste ja, ze zitten hier op de voorste rij. Dat zijn nog zeker natuurlijk allemaal toppers. Er zit nog iemand, een topper in Spanje. Ik wil jullie hartelijk bedanken, kandidaten, dat jullie hier aan meegedaan hebben. Jullie zijn allemaal tweede geworden. Ja, heel veel succes met ondernemen in de toekomst. Dat gaat helemaal goed komen. Dat is al gebleken uit de woorden van de wethouders. Dus succes! Verder, even belangrijk om nog te vermelden, kijk even die camera, de kijkers thuis. Op tv, fijn dat jullie erbij waren. We hadden een mooi publiek hier binnen, maar volgend jaar in Venray hopelijk weer met honderden mensen, hè, daar gaan we voor. En ik wil de organisatie bedanken die dit mogelijk heeft gemaakt. En natuurlijk ook de organisaties die achter dit evenement staan. Dankjewel. En ik hoop ja, dat we iedereen weer volgend jaar zien, de starter van het jaar 2022. Tot ziens.